daar ben ik weer met Betty's anti-katermenu. En vandaag maken we een katercake. Niet te verwarren met een spacecake. Van een spacecake gaat het minder goed doen. Van deze katercake gaat het heel goed doen. Verwarm de oven voor op 220 graden. Maar wat hebben we nodig? Melk, eieren, wit brood, maar dan zonder korstjes hè. Plakjes kaas, bacon, knakworsten en natuurlijk geraspte kaas. We beginnen natuurlijk met de melk. Een schaaltje, melk erin en dan doen we 2 eieren in. Vervolgens nemen we het brood en daar soppen we in het eiermengsel. We nemen een bakblik met bakpapier en we bekleden het bakblik met het ingesopte brood. Dan nemen we de kaas en die leggen we op het brood. Plakje kaas. Ik doe het gewoon dubbel, dat mag ook. Ik hou van veel. Dat ziet er niet aan men, maar dat is wel. Dus gewoon een goede plak kaas. Dan pakken we de bacon. Die gaat op de kaas. Lekker volleggen, heerlijk. Dat is voor het zoutje erin als je een kater hebt, heel belangrijk. Maar dan pakken we knakworsten. 4 stuks. Tussen de knakworsten in, ja, tussen de knakworsten in heb ik hard gekookte eieren. Die leggen we tussen de knakworsten in. Dan doen we er weer een plakje kaas bovenop. Plakje kaas. Hoppatee. En we bouwen hem dicht met het laatste brood wat gesopt in het eiermengsel. Beetje aandrukken. Geraspte kaas eroverheen. Lekker royaal, er zit nog maar weinig kaas in. Dan 20, 25 minuutjes in die voorverwarmde oven die op 220 graden stond. Voilà! Katercake. En denk eraan, al is de kater nog zo klein, een katercake van Betty is fijn. Hij is godsnaakt lekker. Hij is echt heel